dat het niet van mijn MT-tijd afgaat, maar van mijn Devanimo-tijd, zeg maar, zo gezegd, om dat hier op school te kunnen doen. Dus het is vanaf dit jaar in ieder geval woensdag. We gaan het ook op 2 locaties doen, maar in verband met de inspectie is een beetje alles onder het mom van we moeten even dit voor de inspectie regelen en daarna wordt het weer zoals we het gewend zijn. Dus Jet gaat het gewoon de volgende keer ook in het herfst op doen. Dus de Engelse versie is nu hierna. Mindset gaan we het vandaag over hebben. Volgens mij heb ik zelfs iets meer uitloop gepland dan normaal. Mijn streven is wel om ongeveer een half uur te doen om niet de hele ochtend van jullie tijd in te nemen. Mindset is een onderwerp wat best wel groot is, wat heel breed is, waar een aantal mensen ook al echt heel veel van weten en waar een aantal mensen misschien nog helemaal niks van weten. Dus het wordt vandaag even zoeken naar wat weet je wel, wat weet je niet. Als dingen dubbel zijn, nog maar. Nou, super fijn, want dan weet je er dus al iets van. Als er dingen nieuw zijn, dan is het ook heel fijn, want dan heb je iets nieuws geleerd. Probeer vandaag, als je het voor jezelf al weet, of je bent er al bekend mee, eens het te reflecteren op jezelf en op je eigen kinderen. Dat als je iets hoort en het gaat over een theorie of je krijgt iets mee over dat het op een bepaalde manier werkt, wil je dan even in, oké, hoe doe ik dit zelf en hoe doet mijn kind het? En probeer dan met die blik te kijken en te luisteren, dan heb je in ieder geval iets te doen. Zo doen we dat met kinderen ook. Hè. Als je het al kent, krijg je differentiatie, nu krijg je extra opdrachten. Dan gaan we starten. Want het begint eigenlijk heel jong. Met de wil om te leren. Ik had niet zo heel veel tijd om flitsende plaatjes te vinden, maar die komen verderop nog. Maar waar het om gaat is dat kinderen vanaf jongs af aan een soort van natuurlijke aangeboren wil hebben om te leren. Jullie hebben allemaal kinderen. Je hebt ze zien opgroeien, je hebt ze de eerste stapjes zien zetten, leren lopen, leren kruipen, leren fietsen. Het zijn, fietsen wordt bij sommige kinderen al moeilijk van, hè, dat ga ik pas doen als ik het echt in 1 keer kan. Maar er zijn van nature gewoon dingen die kinderen doen omdat ze bereid zijn om dat te leren. Nou, het voorbeeld wat altijd gegeven wordt met mindset is dat je als ouder, als een kind leert lopen, echt om de kleinste dingen super enthousiast bent. En dat een kind daarmee geprezen wordt om het te blijven proberen. En op een gegeven moment worden kinderen ouder en verwachten ze gewoon dat ze iets kunnen. En dan is dat hele uitbundige enthousiaste prijzen, wordt ineens gedraaid in iets anders. Van nou moet je dit gewoon laten zien, hup, schiet eens op. Dat we iets korter worden in onze feedback. Nou is dat ook goed, maar daar komen we later op terug over hoe je dan feedback geeft en wat je dan zou kunnen doen. Maar waar het om gaat is dat ieder mens eigenlijk iets in zich heeft waarmee hij wil groeien, waarmee hij wil leren, maar dat op sommige momenten gewoon even niet gaat. Dat kan zijn omdat er iets in je leven speelt, dat kan zijn omdat je een bepaalde mindset hebt, maar wat het mooie aan de mindset is dat je het kunt leren, je kunt het aanleren en je kunt een bepaalde mindset ook weer afleren. Ik wil niet zeggen dat dat makkelijk gaat, want als je eenmaal een fixed mindset hebt, of misschien zelf hebt meegekregen en die vervolgens overdraagt aan je kinderen, dan heeft dat best wel wat werk nodig om daarmee aan de slag te gaan, om dat er vervolgens weer uit te krijgen. Ga ik eerst even vragen, wie heeft het filmpje op YouTube gezien van Carol de Week? Dat zijn er 2, dan krijgen jullie een extra opdracht en dan gaan we met de rest ook een filmpje kijken. Heel goed! Jullie mogen tijdens het filmpje gaan nadenken over wat je herkent bij jezelf. Dus niet bij je kind, maar echt bij jezelf. Dat als hij het heeft over bepaalde manieren van wat er speelt bij mindset en hoe dat komt. Dus daar geef bijvoorbeeld voorbeelden over studenten. Denk eens terug aan je eigen studententijd. Wat deed ik toen? Wat deed ik als ik iets moeilijks moest doen? En of daar verschil in zit in hoe je dat als kind deed, als tiener, als als je gaat studeren, student, of als volwassene. Dus door 3 brillen mogen jullie kijken. Dan gaan wij met de rest het filmpje kijken. De rest mag gewoon lekker zitten en kijken. The power of yet. I heard about a high school in Chicago where students had to pass a certain number of courses to graduate, and if they didn't pass a course, they got the grade not yet. And I thought that was fantastic, because if you get a failing grade, you think, I'm nothing, I'm nowhere. But if you get the grade not yet, you understand that you're on a learning curve. It gives you a path into the future. Not yet also gave me insight into a critical event early in my career, a real turning point. I wanted to see how children coped with challenge.
and difficulty. So I gave 10-year-olds problems that were slightly too hard for them. Some of them reacted in a shockingly positive way. They said things like, "I love a challenge," or, "You know, I was hoping this would be informative." They understood that their abilities could be developed. They had what I call a growth mindset. But other students felt it was tragic, catastrophic. From their more fixed mindset perspective, their intelligence had been up for judgment, and they failed. Instead of luxuriating in the power of yet, they were gripped in the tyranny of now. So what did they do next? I'll tell you what they do next. In one study, they told us they would probably cheat the next time instead of studying more if they failed the test. In another study, after a failure, they looked for someone who did worse than they did so they could feel really good about themselves. And in study after study, they have run from difficulty. Scientists measured the electrical activity from the brain as students confronted an error. On the left, you see the fixed mindset students. There's hardly any activity. They run from the error. They don't engage with it. But on the right, you have the students with the growth mindset, the idea that abilities can be developed. They engage deeply. Their brain is on fire with yet. They engage deeply. They process the error. They learn from it, and they correct it. How are we raising our children? Are we raising them for now instead of yet? Are we raising kids who are obsessed with getting A's? Are we raising kids who don't know how to dream big dreams? Their biggest goal is getting the next A or the next test score? And are they carrying this need for constant validation with them into their future lives? Maybe because employers are coming to me and saying, we have already raised a generation of young workers who can't get through the day without an award. So, what can we do? How can we build that bridge to yet? Here are some things we can do. First of all, we can praise wisely, not praising intelligence or talent. That has failed. Don't do that anymore, but praising the process that kids engage in. Their effort, their strategies, their focus, their perseverance, their improvement. This process praise creates kids who are hardy and resilient. There are other ways to reward yet. We recently teamed up with game scientists from the University of Washington to create a new online math game that rewarded yet. In this game, students were rewarded for effort, strategy, and progress. The usual math game rewards you for getting answers right now. But this game rewarded process. And we got more effort, more strategies, more engagement over longer periods of time, and more perseverance when they hit really, really hard problems. Just the words yet or not yet, we're finding, give kids greater confidence. Give them a path into the future that creates greater persistence. And we can actually change students' mindsets. In one study, we taught them that every time they push out of their comfort zone to learn something new and difficult,
the neurons in their brain can form new, stronger connections, and over time, they can get smarter. Look what happened. In this study, students who were not taught this growth mindset continued to show declining grades over this difficult school transition. But those who were taught this lesson showed a sharp rebound in their grades. We have shown this now, this kind of improvement, with thousands and thousands of kids, especially struggling students. So let's talk about equality. In our country, there are groups of students who chronically underperform. For example, children in inner cities or children on Native American reservations. And they've done so poorly for so long that many people think it's inevitable. But when educators create growth mindset classrooms steeped in yet, equality happens. And here are just a few examples. In 1 year, a kindergarten class in Harlem, New York, scored in the 95th percentile on the National Achievement Test. Many of those kids could not hold a pencil when they arrived at school. In 1 year, fourth grade students in the South Bronx, way behind, became the #1 fourth grade class in the state of New York on the state math test. In a year to a year and a half, Native American students in a school on a reservation went from the bottom of their district to the top. And that district included affluent sections of Seattle. So the Native kids outdid the Microsoft kids. This happened because the meaning of effort and difficulty were transformed. Before, effort and difficulty made them feel dumb, made them feel like giving up. But now, effort and difficulty, that's when their neurons are making new connections, stronger connections. That's when they're getting smarter. I received a letter recently from a 13-year-old boy. He said, "Dear Professor Dwell, I appreciate that your writing is based on solid scientific research, and that's why I decided to put it into practice. I put more effort into my schoolwork, into my relationship with my family, and into my relationship with kids at school. And I experience great improvement in all of those areas. I now realize I've wasted most of my life. Let's not waste any more lives, because once we know that abilities are capable of such growth, it becomes a basic human right for children, all children, to live in places that create that growth, to live in places filled with yet. Thank you. Ja, er zit een beetje dat ik denk, oh, ze mag een beetje sneller praten, maar het komt niet omdat ik sneller praat. Ja, als je dit hoort, wat is dan het idee bij jullie? Wat komt er bij je op? Ja, een kleine verandering. Ik ben heel klein woordje te veranderen. Het heeft zo'n ja. Dat is waar. Ja, het is alleen best wel lastig als je... Ik heb het al eens geprobeerd. Ik heb een ander verhaaltje gelezen.
Maar als je daar zelf in zit van, kom, je kan beter, wordt het zo moeilijk om je praisement, om dat om te zetten in kijken naar het proces en je bent er nog niet. Dat is niet zo klein als je denkt. Nee, het is heel klein, maar de uitwerking is heel groot. En het vraagt heel veel van jezelf, van je eigen houding in hoe je naar kinderen kijkt. Je valt heel snel weer terug in je eigen gewoontes ook. Ja, en ook hoe je naar jezelf kijkt. En dat is wat kinderen zien. Dat als jij een fout maakt en je reageert daar met een fixed mindset op. En je kunt eindeloos tegen je kinderen blijven vertellen, het is oké, je kunt het nog niet. Maar als jij zelf elke keer iets anders laat zien, dan wordt dat vrij ingewikkeld. Maar daarom zijn we hier. Dus we gaan eens even kijken. Wat zij heeft gedaan is, heeft dus uitgeschreven, er is een fixed mindset en een growth mindset. Er zijn iets meer nuances tegenwoordig dat het promoten van een growth mindset is niet altijd zeer wenselijk. Want dan gaan kinderen uiteindelijk achterover gaan en denken, ja, maar ik heb toch mijn best gedaan, dus daar wil ik dan nu beloning voor. Dus het is een beetje, soms is het ook goed om een fixed mindset te hebben. Dat als je altijd aan het groeien bent en altijd aan het ontwikkelen bent en altijd meer wil, soms mag je ook echt even denken, oké, het is goed, ik ga nu gewoon even pas op de plaats doen en niet meer iets nieuws. Laat me even, wij noemen dat dan in Makkieland, je bent gewoon heel even in Makkieland. En dat is ook oké. Dus het is een beetje een illusie dat we kinderen altijd naar een growth mindset willen hebben en die fixed mindset iets slechts is. Het zijn gewoon twee manieren van kijken naar de wereld. En in dit plaatje staat heel erg uitgelegd van oké, wat doet dan een fixed mindset en wat doet een growth mindset. Ik kan hem helaas niet echt groter maken. Maar het grootste verschil is dat bij een fixed mindset dat je het idee hebt dat wat jij ook doet eigenlijk niks verandert aan wie je bent. Dat je een vaststaand gegeven, dat de vaststaand gegeven is hoe slim je bent en dat ongeacht de moeite die je doet, ja, dat verandert toch niet. Terwijl bij een growth mindset je intelligentie ontwikkeld kan worden. En dat uitzicht dan in hoe ga je om met uitdagingen. Nou, je hoort het al op je filmpje. Je gaat iets vermijden. Dan dacht ik bij mezelf, oh ja, dat doe ik ook wel eens. Dat als ik iets niet kan, dan ga ik zoeken naar mensen die dat niet kunnen. Dan denk ik, oh, maar dit kan ik toch nog wel beter. Dus dan is dat wel fijn. Want als je je altijd afzet tegen iemand die het beter doet dan jij, dat is ook niet zo prettig. Maar goed, je kunt er ook naar kijken door om te gaan met uitdagingen. Dat je ziet van, ik kan het nog niet. Hoe ga ik dit wel gaan leren? Dit zie je trouwens ook met de kinderen die overgeven gaan van de basisschool naar de middelbare school. Eerst zitten ze met allemaal kindjes waar ze tegen ook niet zitten. Maar zeker als ze bijvoorbeeld VWO gaan doen. Ja. Maar op een gegeven moment zijn ze niet meer de slimste. Dat is zo demotiverend. Want en zeker als we dit hebben, dat als hun identiteit afhangt van ik ben slim, dus daar volgt de rest op. Verder, hoe ga je om met dingen die, obstacles, hoe vertalen we dat in het Nederlands? Obstakels, maar dat is niet echt hindernissen, dingen die even tegenzitten. Dat ze die snel opgeeft terwijl iemand met een growth mindset blijft volhouden. Ze hebben heel veel onderzoeken gedaan waarin ze vooraf een vragenlijst invullen en dan komt daaruit, je hebt een fixed of een growth mindset. Vervolgens doen ze een taakje, dat dus eigenlijk niet helemaal in één keer lukt en dat wordt steeds moeilijker of je kunt het eigenlijk zelfs nooit behalen. En dan meten ze hoe lang iemand blijft volhouden om het uiteindelijk toch te laten lukken. En dan blijkt dat mensen met een growth mindset dat langer volhouden. Maar je kunt dat dus ook leren, dus dat gaan we straks doen. Over effort, dus de inzet die je hebt. Dat ongeacht wat ik doe, als ik me inzet, het maakt toch niet uit. Want wie ik ben en hoe ik in het leven sta, staat toch al vast. Dus elke moeite die ik daarvoor doe om daar iets aan te passen, is soort van verspilde moeite. En zeker hoogbegaafde kinderen hebben met dit stukje de ervaringen dat op het moment dat zij vaak in één keer iets kunnen, zij leren nooit dat je moeite moet doen om het nieuws te leren. Want heel vaak gaan dingen in één keer vanzelf en hebben ze dat in hun hoofd bedacht. En als het dan vanzelf gaat, waarom zou ik dan bij die andere dingen moeite doen? En als je hier naar gaat kijken, dan krijg je dus een fixed mindset met iemand die geen moeite doet. En vervolgens denkt, oh, maar moeite doen heeft geen zin. Ik ben eigenlijk wel slim, want meestal lukt het me in één keer. Dus als het me nu niet in één keer lukt, dan ben ik als persoon niet meer oké. En dat is een heel diep geworteld gevoel, wat best lastig is, omdat ze dus dit stukje niet inzien. Omdat ze dat nooit hebben moeten leren. Dus dat het er ook om gaat, nou je moet dus iets hebben wat je moet leren. Want ja, als je steeds werkjes geeft die je in één keer kunt, dan ga je ook nooit leren om je best te doen en moeite te doen. Omgaan met kritiek. Ja, denk bij jezelf eens, wat doe je als iemand jou kritiek geeft? Heb je nou een hele fixed mindset en denk je, nou ik kan je nu wel buiten zetten, ga maar even tegen iemand anders praten. Of kun je ook zien van, nou ik kan er misschien wel iets van leren. En dat verschilt per persoon in hoe ze het brengen, daar hebben we ook allerlei theorieën over, maar ben je bewust van je eigen mindset eigenlijk, dat als iemand iets tegen je zegt.
En de laatste over succes van anderen. Als iemand anders dus succesvol is, dan hebben mensen met een fixed mindset het idee dat ze daarin bedreigd worden in hun identiteit. Omdat iemand anders dus slimmer en succesvoller is. En mijn identiteit staat vast zoals ik ben. Dus ik kan nooit zo worden zoals die ander. Terwijl iemand met een growth mindset kan zien, oh wauw, die heeft echt hele goede talenten, hele vette dingen. Kan ontzettend veel dingen die ik ook graag zou kunnen. Nou, ik ga inzet tonen, ik ga moeite doen als ik obstakels tegenkom, als ik uitdagingen vind. Dan kom ik daar uiteindelijk ook, maar het kost me wat tijd. Dus dat zijn 2 manieren om daarnaar te kijken. Ja, wij doen hier op school, in de levensles besteden we daar aandacht aan. Het nieuwe thema straks volgens mij rondom de herfstvakantie. Daar gaan we dus ook echt met kinderen oefenen. Dat al die dingen die zo meteen voorbij komen, dat doen we in de levensles. De Hero's Journey, heb je daar al gehoord? Van Joseph Campbell. Dat gaat ook heel die heeft gekeken naar allerlei sprookjes, de wereldvisie halen. Ik ben benieuwd of ik nog te horen ben. Ik ga kijken of ik harder kan praten. En dat ieder mens eigenlijk door dezelfde cyclus gaat. En dat in elk verhaal de held altijd obstakels tegenkomt, altijd dingen zijn die niet goed gaan, om uiteindelijk door iemand op het juiste pad geweest te worden. Om vervolgens dan de prinses te overwinnen, of wat dan ook hetgeen is wat diegene aan het doen was. Maar dat is, als je het leuk vindt, kun je hem wel opzoeken. Maar die cyclus zit daar dus ook overal in. En dat zit eigenlijk in elk sprookje en in elke religie en in elk voorleesverhaal gaat er altijd eerst iets niet goed. En dan moet de held of de persoon heel hard werken om het uiteindelijk wel te doen. Het is niet film. Dit is niet film, ja inderdaad ook. En het zit ook in heel veel spreekwoorden. Jullie krijgen een beetje huiswerk mee. Gaan we eens even nadenken bij welke spreekwoorden een fixed mindset en een growth mindset zit. Bijvoorbeeld de appel valt niet ver van de boom. Of hoe is dat met een dubbeltje en een kwartje? Ik sta op het rekenplein. Je wordt voor een dubbeltje geboren, voor het kwartje. Ja. Iemand het growth mindset spreekwoord? Ik kan dat nu natuurlijk ook geen vinden. Ze zijn er wel. Maar het is leuk om daarover na te denken. Dus probeer eens op te letten dat als je een spreekwoord hoort van zit hier nou een fixed mindset of zit er een growth mindset in. We hebben die opdracht, ik heb bij Floor Ruitmakers de training gevolgd en hadden we deze opdracht gedaan. En er zijn echt veel meer spreekwoorden met een fixed mindset dan met een growth mindset. Dus het zit ook een beetje in de cultuur. Leren. Je hoorde het al ook in het filmpje dat wat Carol Dweck zei. Carol Dweck is trouwens degene die de term groeimindset heeft bedacht. Die heel veel onderzoek heeft gedaan naar dit fenomeen. En zij was de eerste die zei, nou blijkbaar zit er verschil in type mens en in de houding die je hebt. En zij heeft dat growth mindset genoemd. Ik ga eerst deze uitleggen, want dit heeft te maken met automatiseren en met het leren. Ook met wat zij vertelde over wat er gebeurt in je brein als je dus iets nieuws leert. Ik heb deze plaatjes van Fanny. Dus die zijn ook gewoon voor hier op school om te gebruiken. Maar het leuke is dat als je iets nieuws doet, gaan je hersenen nieuwe verbindingen aanmaken. Wij leggen dit trouwens ook op deze manier uit aan de kinderen. Dan maak je een geitenpaadje. Dus je kunt het je voorstellen als je zo'n weiland hebt met een beetje hoog gras. Als je daar voor het eerst doorheen loopt, dan kun je eigenlijk net niet zien waar iemand gelopen heeft, maar dan is er een soort van klein weggetje. Dat gebeurt ook in je hersenen. Nou, vervolgens ga je dat pad heel vaak lopen. Dan ontstaat er een paadje. Dat gebeurt ook in je hersenen. De verbindingen die je hebt, als je het steeds hetzelfde aan laat gaan, wordt die verbinding sterker. Nou, uiteindelijk wordt het een soort van snelweg. Want dan heb je het zo vaak gedaan, dan is de weg helemaal soepel, is de verbinding breed, kun je makkelijk van A naar B. En dat werkt in je hoofd ook zo. Dit is automatiseren. Dus sommetjes kunnen zonder erover na te denken, want je hoofd hoeft niks meer uit te rekenen, maar je hebt gewoon in één keer die verbinding gelegd. Dit is als het goed is instructie volgen. Daar leer je nieuwe dingen. Hoogbegaafde kinderen gaat hier meestal mis. Want die doen dit niet. Dus die willen heel graag dit en weten überhaupt niet dat dit bestaat, want zij hebben heel veel geitenpaadjes. En of ze slaan dit gewoon over, omdat nou ja, als je dit gewoon in één keer kan, dan hoef je dat dus ook blijkbaar niet te oefenen. Maar dit traject van ik moet door het veld lopen en van A naar B en elke keer de ruimte vrijmaken en alle hindernissen overwinnen, dat doen zij niet. Dus als zij dan gaan automatiseren met een scriptje met sommetjes en ze moeten binnen 3 minuten zoveel mogelijk sommetjes opschrijven, is dat best een beetje een probleem. Want ja, dan zou ik dat doen, want ik leer niks nieuws en ik kan dit al, dus waarom moet ik die sommen maken? Nou, die moet je maken, omdat je dit vergeet. En ik weet echt wel dat je weet hoeveel 3 plus 4 is. Maar als ik je nu zo heel snel dit vraag, weet je het niet. Want je kunt het berekenen. En je berekent het zo snel dat het lijkt alsof je dit kan. Maar dat is niet zo.
Dus dat is een interessante om met de kinderen ook te bespreken. Ook als je dus voor het eerst iets nieuws gaat doen. Stel je moet je kleren, ja, jullie hebben dat, die fase zijn jullie al bij, hè, dat ze hun kleding moeten aantrekken. En je leert nu hoe je je sok aan moet trekken. Dat wordt uiteindelijk ook automatisch. Wij hoeven daar niet meer over na te denken, wij doen dat gewoon, maar voor kinderen is dat iets nieuws. Maar dus elke keer als je thuis iets wil aanleren, maak onderscheid in, het is iets nieuws, dus we gaan het nu voor het eerst proberen, zo werkt het. Nou, ik zie dat je weet hoe het werkt. Nu gaan we het heel vaak oefenen, zodat je het uiteindelijk zelf kan en zodat je het uiteindelijk ook als vanzelf gaat. Maar dit is bijvoorbeeld ook met dingen als afscheid nemen bij de voordeur, zodat de kinderen zelfstandig naar binnen komen. De eerste keer is dat best wel eng en heel spannend, maar als je dat vaak doet en heel vaak oefent, dan leren kinderen dat het vanzelf gaat en dan hoef je er niet meer over na te denken, want dan doen ze dat gewoon. Maar dit is dus een beetje het proces in twee soorten leren. Je kunt nieuwe dingen leren en je kunt automatiseren. En nieuwe dingen is nieuwe verbindingen en automatiseren is die wegjes breder maken. Daarbij gaat het heel erg over bewustwording. Dus wat we met kinderen doen is dit ook uitleggen. We bespreken dit met de kinderen, dat als ze automatiseren dat ze weten wat ze aan het doen zijn. Niet altijd, want wij vergeten dat soms ook wel eens, maar ze krijgen de basis mee. Sowieso hebben we in Zomerdorp het thema nu leren. Dus ze krijgen ook heel veel mee over hoe werkt je brein en wat doe je daar dan mee. Zelf nakijken. Aan het eind van een dicté schrijven we de woorden op en moeten ze zelf hun fouten eruit halen. Ook om weer te laten zien van, hey, is het iets nieuws? Of wist je het eigenlijk wel, maar heb je gewoon een foutje gemaakt? En ben je hier, heb je een soort van zijpaadje genomen in plaats van de juiste weg. En ook daarin zitten echt kinderen die dan zeggen, ja, maar ik weet toch hoe ik het schrijf? Ja, dat is heel fijn, maar dan moet je het wel ook laten zien. En je moet je eigen fouten eruit halen. Want als je dat nu niet kan, dan heb je later in je leven best wel een probleem als er hele belangrijke stukken geschreven moeten worden. En dus ook wat voor soort fout is het? Is het een fout omdat je het niet weet? Of is het een fout, een oepsfout noemen wij dat. Dus je hebt een ik weet het niet fout of een oepsfout. En dan is, als je het niet weet, dan heb je dus extra instructie. Dan sluit je daar aan, dan leg je op zodat je iets nieuws leert. Is het een oepsfout, dan hoef ik je niet opnieuw uit te leggen hoe het werkt. Maar dan moet je gewoon even vaker oefenen. Want dan is blijkbaar dit weggetje nog niet volledig ontwikkeld. Op school hebben we ook wel eens de fout van de dag. Dus dat we met de kinderen, dat hebben we vorig jaar ook gedaan. Dat je gewoon met elkaar gaat opschrijven, nou wat was de fout van de dag. En dat kinderen ook naar mij toe komen en zeggen, juf, je hebt een fout gemaakt, die mag in de fout van de dag. En dat hoor ik dan de hele dag door, want ik maak best wel vaak fouten. En dat laat ik dan ook zien en zo, hè. Dat moet als een goede mindset coach. Maar het gaat heel erg over het erkennen. Dat fouten maken is iets wat erbij hoort. En het hoeft niet in één keer perfect en fouten maken mag. En wat voor soort fout is het? En daar had zij het ook over. Hoe geef je nou feedback? Het resultaat hangt af van je talenten, inzet en je strategie. Dus als je dit stukje, daar kun je niet zo heel veel aan veranderen. Dat kan wel deels, want het heeft dus ook te maken met welke mindset heb je en je kunt je talent ontwikkelen. Maar het resultaat van je talent hangt heel erg af van je inzet en je strategie. En dit zijn dus precies de dingen die in dat eerste schema stonden met mensen die een growth mindset hebben. Die gaan hier mee om van ik weet dat mijn inzet daadwerkelijk effect heeft hierop. Terwijl mensen met een fixed mindset, die weten dit en denken, ja, ik heb talent, dus daarmee ben ik in één keer goed. Maar goed, je kunt ook zoveel talent hebben als je je inzet en je strategie verkeerd is, dan wordt het een beetje lastig om er daadwerkelijk iets uit te krijgen. Deze hebben we al wel vaker besproken, dus daar ga ik even iets sneller doorheen. Zijn hier vragen over? Nee, maar dat laatste is wel heel handig, want inderdaad, die heb ik vorige keer besproken, in een readsvorm. Ja. En ik werk bij de oudste, die is 12, dat werkt wel, want die is ook heel snel met dingen. Ja. En laten we zien, kijk, je hebt wel talent, maar heb je inzet en strategie ook gedaan? Ja. En dat zet hem dan aan het denken om niet gelijk te zeggen van, nou, dat lukt niet, ik doe het niet meer. Dus die is wel heel fijn. Ja, dat is goed. Ja, toen had ik inderdaad het andersom getipt. Rits, dus dan kun je hem onthouden. Ja, op school, wat doen we daar mee? Wij hebben dus doelen per dorp. Ik heb, dat hebben we volgens mij niet gedeeld. Ik heb voor de vakantie daadwerkelijk een leerlijn levenshouding gemaakt, dus die is er nu. En we hebben gewoon alle thema's die we hebben verzameld de afgelopen jaren, alles waarvan wij denken dat heeft te maken met persoonlijke ontwikkeling, die hebben we gestopt in een leerlijn. En die leerlijn die is een soort van cyclisch opgebouwd. In het lentedorp krijg je elk thema 1 keer in het zomerdorp en in het herfstdorp. Dus voor mindset geldt dat we nu na 3 jaar starten de cyclus opnieuw. Dat je in het lentedorp daadwerkelijk andere dingen leert dan in het zomerdorp en het herfstdorp. Want vooral in jaar 1 en 2 kregen kinderen zeg maar 2 keer hetzelfde werkboekje omdat er nog niet materialen waren.
nu allemaal opgelost. Dus we hebben doelen per dorp, daar horen activiteiten bij. We gaan het vooral weer meer zichtbaar maken. En het zit gewoon heel erg in ons dagelijks handelen. Dat we het thema mindset wel aan bod laten komen is sowieso voor alle nieuwe kinderen die op school zijn, dat die vanuit het Lentedorp ook deze termen te horen krijgen. Het is voor ons ook weer bewustwording om daar even bij stil te staan en extra te oefenen. Maar sommige dingen zitten dus echt verweven in ons handelen. Bijvoorbeeld dat nakijken of de fout van de dag, als we daar al lang klaar mee zijn, dan komt er alsnog een kind naar me toe en zegt, juf, dit kan eigenlijk wel echt bij de fout van de dag. Of dat ze zelf met hun eigen briefje laten zien, kijk, ik heb een fout gemaakt, hij mag nu daarheen, ik hoop dat het de fout van de dag is. Nou ja, dan zijn we toch best goed bezig, denk ik. De filmpjes die heb ik voor de oude garde, die al langer bij ons zijn, die hebben die ook al wel een aantal keer gezien. 1000 Steps gaat over een kuikentje dat een trap opklimt en daar onderweg leert hoe die moet doorzetten en wat hij daarvoor nodig heeft en dat het gewoon niet vanzelf gaat. The Power of Yet. Superleuk filmpje, dat gaat dus weer over het woord nog niet. Dus wij zeggen ook altijd tegen kinderen, volgens mij zeggen jullie ook als je gaat met 2 woorden, spreekt met 2 woorden, wat zeg je dan? Ja mama, of ja dankjewel, of nee dankjewel. Wij zeggen je kan het niet, je kunt het nog niet. Dus dat zeggen we elke keer erbij, zodat ze ook leren van, nou oké, het is niet erg dat ik het nu nog niet kan. Famous Failures is een superleuk filmpje, volgens mij heb ik die daarbij gezet. Dus die gaan we zo meteen wel kijken als we de tijd over hebben. Het gaat over beroemde mensen die fouten hebben gemaakt en hoe dat zit. Wat kun je thuis doen? Deze heb ik volgens mij ook al ooit laten zien. Wie kent hem nog niet? De curlingouders. Nou, curling is een sport waarbij je de weg zo goed mogelijk vrijmaakt. Zodat, hoe heet dat ding? De curlingbal of zo. Soepel kan glijden. En wat je eigenlijk doet, is de metafoor die hiermee samenhangt, is dat je als ouder ook de weg vrijmaakt voor je kind. En dat elke obstakel die je kind tegenkomt, je wil wegpoetsen, zodat het zo soepel mogelijk gaat. En met het idee van ik wil het beste voor mijn kind, dus kom, ik help je mee, ik draag je rugzak, ik zorg ervoor dat je fruit klaar ligt, dat je boterhammen gesmeerd zijn, dat je kleren klaar liggen, dat je kamer wordt opgeruimd. Want dan hoef jij dat niet te doen. Of dat gaat 10 keer zo snel als ik het doe, dat kan ik me ook voorstellen. Maar wat je doet is... Ja, soms is dat ook fijn, want dan moeten jullie ook gewoon even in Makkieland zijn. Maar wat je eigenlijk daarmee doet, is je ontneemt je kind de kans om zelf te leren. En daarom hameren wij ook elke keer zo op van kom alleen naar binnen, laat de kinderen hun eigen spullen raken, laat ze zelf, als ze iets kwijt zijn, laat ze het zoeken. Als ze hun spullen kwijtraken en ze liggen niet bij de gevonden voorwerpen en ze krijgen elke keer, ik moet jou aankijken omdat jij vorig jaar met het jasje van Vee, dat je toen zei, oké, nou is het wel klaar. Ja, dat ze zelf moeten gaan ervaren, wat zijn die consequenties van hun handelen. En als jullie dat elke keer blijven opvangen, dan leren zij ook, of dan krijgen ze een beetje de feedback loop van nou, iemand anders regelt het wel voor me. Dus die inzet en die strategie, ja, het wordt toch wel gedaan, want het resultaat is er. Blijkbaar ben ik heel goed bezig, want het lukt me elke keer. En dat is op school soms best lastig als kinderen vastzitten in zo'n fixed mindset, want wij zijn daar iets minder actief in. Wij laten ze een beetje, nou dat klinkt heel onaardig, maar een beetje aanmoedigen wil ik zeggen. Maar we geven ze wel echt de ruimte om te ervaren dat als je iets niet doet, dan zitten daar consequenties aan. Als jij je werk niet afmaakt voor een volgende instructie, ja dan is dat echt jouw probleem. En ook mijn probleem, want ik wil heel graag dat jij dat goed doet, maar je moet het echt even zelf ervaren dat het bij jou ligt. En dat verschilt per kind hoe ze dat dan voelen. Maar ja, dat is wel een consequentie van je gedrag. En als je steeds overal mee wegkomt, leer je ook niet dat er soms uitdagingen zijn. Waar Carol Dweck over sprak in het filmpje, de generatie die niet de dag doorkomt zonder compliment, daar behoor ik denk ik toe. De millennials. Als je daar ooit een filmpje over wil kijken, Simon Sinek heeft daar echt een fantastisch filmpje over gemaakt. Ja, nou vind ik mezelf toch wel enigszins een groen mindset hebben. Maar daar hoort wel echt bij dat, denk ik, onze generatie en misschien ook mensen die jonger zijn dan ik, je hebt altijd feedback gekregen op wat je kan en op wie je bent. Want je bent goed en je mag er zijn en wauw, je bent de beste en wauw, wat is je tekening mooi. En een soort van alles wordt heel groot gemaakt. Terwijl soms is een tekening ook gewoon echt niet mooi. En heeft het kind er echt geen inzet voor getoond. En heeft hij echt niet de juiste strategie gehanteerd. Maar wordt hij toch de hemel ingeprezen. Nou is dat voor een keer prima. En dat verschilt natuurlijk ook per kind hoe je daarmee omgaat. Maar besef jezelf wat je doet
als je je kinderen dus gaat prijzen voor dingen die geen moeite kosten. Want dan wordt de link gelegd, nou als ik weinig moeite doe, word ik ook al de hemel in geprezen. Nou, als ik complimenten krijg, dan ben ik een goed mens. Maar als er vervolgens iemand is die denkt, nou, weet je, als je uiteindelijk gaat werken en het is leuk en aardig dat je altijd van je ouders zoveel complimenten hebt gekregen, maar ik verwacht toch wel soort van deze lijst van je en je kunt het niet, ja, dan loop je wel soort van tegen de lamp dat het eventjes niet lukt. Dus het is handig als jullie daar nu mee beginnen en wij daar nu mee beginnen, dat ze leren dat de waardering van jou als persoon niet afhangt van iemand de hemel in te prijzen. En je leert echt zelfvertrouwen krijgen door juist die obstakels te doen. Daarbij zit het allergrootste stuk zit in jullie eigen voorbeeld. In hoe ga je om met je eigen kind, hoe ga je om met je eigen uitdagingen, hoe ga je om met je eigen stukken. Dat als er iets gebeurt waar jij niet blij van wordt, schiet je dan meteen in paniek en is de wereld soort van, hoe zeg je dat, te klein, te groot, te klein denk ik. Te klein, ja, om dat te laten zijn. Of kun je dan denken, nou oké, dit zit even tegen, wat kan ik doen om het op te lossen? Wie kan ik inschakelen waarbij ik hulp vraag, zonder het al te groot te maken. En als iets heel groot is, dan kan het ook heel groot zijn, maar dan moet je wel laten zien welke inzet heb jij en welke strategie hanteer je, om vervolgens tot dat resultaat te komen. Het is prima als je kinderen je zien struggelen. Ik zou niet al je levensproblematiek neerleggen bij je kinderen, dat is ook niet zo verstandig, maar laat ze een klein stukje meekrijgen van iets. Nou, meer informatie kun je, Platform Mindset is een heel groot website met alle informatie over mindset, superleuk, Floor Rijmakers zit daar ook bij. De TED Talk hebben we al gezien. Filmpjes over mindset kun je op YouTube vinden op Talentenlab, is ook hangt samen met Platform Mindset. Mensen hebben altijd 6 bedrijven die ongeveer hetzelfde doen, maar dit gaat over mindset. En ja, Levano is dan waar ik dit voor doe. Daar staat trouwens nog niet zo heel veel op over mindset, maar mocht je daar willen kijken, dan kan dat ook. Voor de liefhebbers ga ik nog even het filmpje laten kijken. Als je echt weg moet, dan mag je weg. Je mag sowieso altijd weg. Maar dan ga ik je nog even laten zien. Dit wordt straks nog gedeeld, toch? Ja. Ja. Dat ga ik. Ja. Ja, helemaal goed. Heeft iemand een vraag hierover? De camera mag denk ik wel. Hij mag wel. Iemand een vraag over dit verhaal? Niet over dit verhaal, maar wel over, jij zei net, dan gaan we